En dat viel sneffens de Friezen in de lederie. Jedder met haar afpraat is dat ze op de hichte houden willen zoenen. En ik een stim haar zoenen. De KNSB komt die afspraken net na. Afgesproken is afgesproken, zei ze. 1 april was de datum en dat zullen we zo'n houden. En KNSB zei, nou die 1 april, nee, die is nooit zo het west. Ja, dat zei ze die, maar zo werkt het nog altijd. En dat is nou het probleem. En als je samen met de mensen omgaan, dat stiert net goed. Echt net. En dat doet de hele schaatsport net goed. De lederie is het heegste orgaan van de KNSB, maar gaat naar eigen zissen niet in te brengen. Nou, eigenlijk net. Dat gevoel krijg je dus nou. En dat is heel jammer. Maar wat is die functie van die lederie dan nog, als je toch niks in te brengen hebt? Nou, dat vregen wij dus ook wel eens aan. En dat is, lederie is een van het hoogste gezag. Maar ja, als dat al je teniet in wordt, ja, dan kan je het goed opheffen natuurlijk. Want dat heeft het geen zin meer. En daar zullen we nou wel eens even de regel praten met. Want dit is de zoveelste keer dat dit gebeurt. En dat pikken we eens net meer. Hoe 2 weken zit de lederie om tafel en zal ook dit bepraat worden.